Heb ik echt 32 ergens nodig? Kan ik niet gewoon nu 8 droppen? Dat zou perfect zijn als ik nu gewoon 8 kan droppen en dat is genoeg. 8. Is dat al voldoende? God dang it. Welkom, nou dames en heren, welkom bij deze nieuwe video. Het staat er al, we zitten weer in een nieuwe Minecraft map van de kijker. En er staat hier iets wat me heel erg bevalt. Eigenlijk 3 dingen die me heel erg bevallen. Er staat hier, hij is getest. Welkom, ga eens aan de kant. Kst. Hij is getest. Dat vind ik fijn om te lezen. Wat ik ook leuk vind om te lezen. Abonneer op JX Games. Heb je dat nog niet gedaan? Nou zeg, waarom niet? En like de video, dat vind ik ook leuk om te lezen. Maar abonneren vind ik nog leuker om te lezen. Welkom in deze map. In deze map ga je parcouren, door of behalen en find the button. Hoop dat je het leuk gaat vinden. Wat was dat? Hoorde ik nou een geluidje of lag het gewoon aan mij? Oké, night vision. Kom maar op. Heb ik nou night vision? Oh, dat werkt. Regels. Even kijken. Regels. Niet cheaten, alleen creative als het echt nodig is. Your game has been updated to adventure mode. Abonneer op JX Games. Goeie regel. Haal night vision. Die heb ik al gehaald. Klik voor het begin. Klik hier om te beginnen. Ik heb geklikt voor het begin. Spawn point. Die moet ik niet vergeten. Achter hier is de spawn point. Oké, we gaan schijnbaar de parcours halen. Oké, hier is een kist. En ik... Ik moet nog even wachten om bij de kist te komen. Kist, kom maar aan. Ik wil weten wat er in jou zit. Hallo? Goedemorgen. Oh, een storm button. Dank u, ik heb de storm button. En rode wol had ik niet mee moeten nemen. Oh my god, mijn WhatsApp staat aan. Houd de bel. Ik heb dat altijd aan tijdens opnames. Mijn excuses. Oké, night vision en spawn point. Oké, we gaan hier overheen klimmen. Hij denkt dat ik hier waarschijnlijk... ik loop hier gewoon overheen. Ja hoor. Oké, wat is dit? Game of survival. Hebbes. En hier moet ik de knop neerzetten. Knop. Oeh, ga hier verder naar het doolhof. Oké, welkom bij het doolhof. Probeer zo snel mogelijk het einde te vinden. Night vision. Sowieso deze kant op. En dan de meest linkerkant aanhouden, links. En dan helemaal... Oké, dan blijven we gewoon de linkermuur aanhouden. De linkermuur aanhouden. Jemig, dit is groot. Oké, we blijven gewoon de linkermuur aanhouden. De linkermuur aanhouden. Dus we gaan nu hier... Wow, de tactiek werkt. Klik hier voor de quiz. De vraag. Vraag 1. Hoeveel verschillende ores bestaan er in Minecraft? Wow, dat wist ik helemaal niet dat dat zo kon in beeld. Hoeveel ores? Oké, je hebt coal, je hebt iron, je hebt diamond, je hebt lapis, je hebt redstone, je hebt emerald. Wacht. Iron, gold, diamond, emerald, redstone, lapis. In mijn mod-series heb ik er meer, maar volgens mij zijn dat alle mods. Of alle ores. Ik ga voor... Wacht, hè. Zijn er 6? Oké, zijn we dan? 8 ores? Oh, je hebt ook nog kwarts en je hebt kwarts en nog één. De laatste weet ik eigenlijk niet meer. Hoeveel verschillende soorten hout zijn er in Minecraft? Zijn dat er niet 6? Ja, zie je? Dat wist ik goed. Heb je die video al gelikt? Ga het nu doen, dat vind ik prima. Ik zou niet in één keer massaal je beeldscherm gaan likken, dat is raar. Hoeveel abonnees heb je in X-Games? Op het moment dat deze map gemaakt is, 52.000. Ik wil 100.000 abonnees. Help alsjeblieft. Oké, 52.000. Goed zo, je hebt de quiz behaald. Nu gauw door naar het laatste onderdeel. Hallo. Oh ja, fight the button moesten we nog gaan doen, hè. Oké, we gaan de fight the button doen. We gaan de button finden. Auw! Die vlammetjes zijn irritant. Ik denk dat ik hier op moet komen op een manier. Oh, kan ik hier achterdoor? Of hier, sneaky, achter. Nee, hierbovenop zit hij denk ik, of hierin of zo. Oeh ja, je kan hierop, zie je, je kan hierop klauteren. Ja, zonde. Misschien hierachter. Nee. Misschien hier aan de zijkant of zo. Hier tussendoor. Dat ik hier misschien op een knop kan drukken. Dat er misschien nieuwe blokken zijn in Minecraft die ik nog niet ken, waardoor ik het niet kan zien. Die vlammetjes zitten wel behoorlijk in de weg. Ik val ook bijna in de lava. Oké, daar zit hij zeker niet. Dus hij moet op zo'n berggedeelte als dit zitten. Oh, even aan de zijkant. Ja, hallo? Is hier een... Nee, het is geen button. Dan moet hij... Oh, hier. Nee, ook niet. Auw. Vlammetje in mijn kont. Hier ook niet op? Huh? Ik zweer. Maar dan heb ik echt bijna alles gehad. Ik heb volgens mij nu op zich alles bekeken. Hallo? Nee, ook niet. Aha. Ja, nee, dit vind ik niet ergens dat hij in een lava of zo zit. Hè, want dat is gewoon echt vervelend. Hier zit hij niet.
Dus ik moet de button vinden, maar ik kan geen button vinden. Dat is wel een probleem. Kan ik hier omheen lopen en dan iets zien of zo? Of kan ik misschien... Zit hij hieronder niet? Ik denk dat hij daaronder dan zit of zo. Nee, ook niet. Hè? Meneer, de mapmaker. Ik kan de knop niet vinden. Ik kan hem niet vinden. Ik geef het op. Ik ga even in slash game mode 3. Hoe heet het ook weer? Spectator. Kijk, ergens moet ik een command block zien te vinden. Met een button. Oh my god, hij zat gewoon hierachter. Oh wow, ik heb gewoon echt heel slecht gekeken. Excuses, hij was niet zo moeilijk. Ik ben gewoon niet zo goed. Hij zit gewoon hier. Goed zo, level 1 gehaald. Door naar level... Oh nee! Level 2, serieus? Oh my god, oké, dan is het tijd voor level 2. Hé, nu we hier toch aan het koken zijn, hè, is er nog ergens eten? Hey, thanks. Kan ik nu niet gewoon mijn eigen button maken hiermee? Nu we toch bij... Auw, dat wist ik niet, dat je daar in de vlam kon raken. Ik heb eten nodig. Staat er nergens toevallig eten of zo in de aanbieding? Kan je hier... Oh ja, je kan er wel nog uit als je hierin springt. Ik zie hier nergens... Een knopje. Nee. Misschien moet ik met de baan mee. Oh, dat was niet de bedoeling. Ik moet met deze kant misschien op. En dan hierin. En dan... Misschien zit die button heel stiekem achter zo'n minecart. Dat die dan zeg maar hierin zit. Nee, dat niet. Ik denk het wel. Ik denk dat het zo'n sneaky mannetje wel is. Ja! Oh my god, en nu? Ga eens weg. En toen? Oh, hij zit hier gewoon. Ik zag hem niet eens. Maker TD20 Thijs. Abonneer op JX Games. TD Thijs en Insta. Mijn Instagram is trouwens Jurien Hendricks. Ga mij volgen. Heb je tips? Zeg het maar voor de volgende. Maar bedankt voor het spelen van mijn map. Ik hoop dat je ervan hebt genoten. Kijk, het zijn een beetje de standaard dingen. Parcours en zo. Maar ik vond het eigenlijk echt heel erg vermakelijk. En ik weet niet waardoor dat komt. Maar ik vond het gewoon heel vermakelijk om je map te spelen. Hé, Thijs. Dankjewel voor je map. Ik heb nog... Oh, klik hier voor spectator modus. Dank u. Ik vond het een leuk mappie. Ja, ik zou zeggen... Ja, goed. Ik ga lekker nog een mapje spelen. We zitten in map Jurien. Je hebt mijn naam verkeerd gespeld. Het is namelijk met 2 R'en. Lees hier de uitleg. Oh, wow, dit is cool. Ik heb een map voor jou gemaakt. Hij is helemaal getest, zodat er geen fouten moeten zitten. Als eerst ga je naar... Kool, daar is een parcours. Oh, op die manier. Eerst ga ik naar Kool. Daarna ga je naar Iron, daar is een maze. En dan ga je naar Redstone. En daar is een mob arena. Dan ga je naar Lapis Lazuli voor speedrun. Dan naar Gold voor een Elytra fight. Dan een Diamond. En dan heb je de quiz als laatste. Kom je bij Emerald. En dan heb je 1 button die je moet vinden. En als je dat hebt gedaan, kom je bij het einde. Poeh, dat was een lang stukje. Als je hebt gelezen, druk je op de button op de paarse paal. Ik neem mijn boek trouwens wel mee. What is this? Lees hier de uitleg. Oh, die heb ik net gelezen. Oké, paarse paal achter me en that's it. Oké, klik. Kool, parcours. Oei, daar gaan we. Oké, heel goed. En hier eromheen. Ja, dit doen we tot nu toe heel goed. Die kant? Misschien niet waar ik heen moet. Oh, dat blokje daar denk ik. Ja, maar dat vind ik nou eens echt even heel erg vervelend. Oh, wat is dit? Oh, falling. Oké, we zijn weer hier. En dan? Waar moet ik heen? Ik moet gewoon dat blok aan de binnenkant niet aan... Ja, denk het ook. Weet je, ik ben geen moeilijk persoon, hè. Maar als je in één keer allemaal onzichtbare blokken voor mij in de weg gaat zetten... Dan vind ik dat toch wel een beetje vervelend. En ik haat parcours. Ik wil wel de andere game mode spelen, want die vind ik leuker dan dit, denk ik. Oeh, gehaald. Oké, deze kant op. Kom op. Jump. Oké, en stop. En go. En nee! Oh, waarom? Deze was zo makkelijk. En dan faal ik hem. Dit ga ik nooit in één keer halen. Even dat je het weet. Iron is een maze. Kijk, dat vind ik wel leuk. Een maze. De linkermuur aanhouden. De linkermuur. Links. Links. Alleen maar links. En dan hier links. En dan nog meer links. En dan links. En dan links. Kijk. En dan links. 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 We blijven doorgaan. Aan de linkerkant. Van dit dolf. Links. Links. Oh god, waar komen we terecht? Links. Oh, nee, dit is niks. Oh, dit is ook niks. Oh, ja, de linker manier werkt perfect. Oh my god. Oh, dat meen je. Oké, we blijven gewoon links aanhouden. Links. Dat werkt tot nu toe best wel goed trouwens, deze tactiek. Jammer dat er 2 verdiepingen zijn. Ik dacht dat ik het in 1 keer had gehaald namelijk. En hier nog verder doorlopen naar links. En dan zitten we uiteindelijk bij niks. Nee, nou deze... Nee, oké, hier zit ook niks.
Dan blijven we gewoon lekker deze kant aan houden. Ik vertrouw gewoon nog steeds op mijn linker tactiek. Nee, ook niet, helaas. Ja, oh! Het werkt echt perfect. Oh, kom op, nog één. Oké, linkse muur, links. Oh, wat? Ik heb letterlijk echt alleen maar de linker muur aangehouden en het werkt perfect. Even kijken. Mob arena, andere kant. Wat is dit? Oh, je verzamelt 32 arrows en drop ze aan de overkant. Oké, dat gaan we doen. Oh, ik zit trouwens in de verkeerde game mode. Game mode survival. Ik denk dat ik dit wel moet overleven. Ik heb 3 golden apples. Dat vind ik een beetje weinig. Aan de andere kant. Hoe kom ik daar? Oh, oké. Zo kom ik beneden. Ik snap het al niet. Auw. Wacht, laat me even een golden apple eten. 32 arrows. Ja, maar dit is veel te moeilijk voor mij. Oh, ik laat ze eigenlijk op elkaar schieten. Dat is de beste tactiek. 32 arrows. Ja, ik krijg 1 arrow per ding. Ja. Nee. Nee, dit vind ik... Nee, nee. Hup. Je geeft me ook zo'n stinkzwaard waar ik niks mee kan. Dus dit ding is veel te slecht voor mij doen. Huh, schiet op elkaar, want dan gaan ze elkaar doodmaken. Dat is een beter idee. Good. Go, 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 go. Oh mijn hemel, maar. Oh nee, ze schieten allemaal op elkaar, dat is prachtig. Oké, schiet allemaal maar op elkaar. Dan loop ik even rustig deze kant op. Heb ik echt 32 ergens nodig? Kan ik niet gewoon nu 8 droppen? Dat zou perfect zijn, als ik nu gewoon 8 kan droppen en dat is genoeg. 8. Is dat al voldoende? God dang it. Oké, ik had er al 8. Hallo! Dus dat ben ik. Ik wil dat jullie op elkaar gaan schieten, want dat scheelt mij een hoop werk. Schiet! Op elkaar. Oké, jullie zijn echt heel vervelend, weet je dat? Maar ja. Golden apple. Oh! Oké, nu deze. Deze. Ga dood. Oké, die hebben we ook dood. We hebben er al heel veel nu. Oké, we hebben er weer 8. We zitten op de helft, dames en heren. Dames en heren, ik kom niet eens meer lekker uit mijn woorden. Kan ik die pijltjes op de grond liggen die gewoon oppakken? Dat zou veel makkelijker zijn geweest. Oké, gaan we. Oh, ik zie hier arrows liggen. Ze schieten elkaar ook regelmatig dood, volgens mij. Dat is echt heel nice. Go. Oké, snel even eten. Oké, ik moet er nog 8. Kom op. Oh, er staan hier heel veel. Ik moet weg. Oké, eten. Oké, ze schieten elkaar zowat dood nu, dus dat is gunstig. Oké, kom op. Schiet. Nee, niet op mij, op hem. Kom op. Ze maken elkaar hier allemaal dood. Dit is nice. Oké, ik ga hier in de hoek staan. Oké, ik hoef er nog maar een paar. Ik hoef er echt nog maar heel weinig. Snel eten. Nee, hij ziet mij. Oké, top. Nog maar een paar. Nee, niet nu doodgaan, hè. Waarom drop ik geen arrows? Ja, oké, ik heb er genoeg. Ik heb er 24. Yo, doei. Ik had er al 8. Oh, ik heb er 22. Ik dacht dat ik er 24 had. Oh, jezus. Ja, doei. Ik heb er 26. Ik heb er zelfs meer. Oké, ik ben weg hier. Oké, ze lopen nu langzaam leeg. Zijn we nou klaar? Lapis. Ja, een speedrun. Oké, gaan we. Oh, bijna in één keer. Wow. Dat zou cool zijn geweest. Als ik die in één keer zou knelen. Nee. Ah. Kom op. Ah, dit is zo'n stinkstukje parcours. Ik haat dit. Ah, ik ben er ook gewoon niet zo niet goed in. De eerste keer ging ik zo soepel. En nu, gewoon nu al niet meer. Kom op. En, nee. Ah. Oh, ja. Dat was hem. Oh my god. Oh, die was heel goed. Oké, Elytra Fly. Ah. Ik stort neer. Oh, mogen we gewoon verder? Oh, dat is... Ah, nee. Hij gaat lopen. Stomme hond. Je moet gewoon vliegen. Juist. Vliegen. Knop. Oh. Oké, even kijken. Wanneer was Minecon live? Ik weet niet wat het is. 27 september. Oké, het is de 28ste. Zie je? Hoeveel diamonds heb je nodig om armor te maken? Een volledig setje. 24. Hoeveel enderpearls heb je pas er in een grote chest? In een grote chest. Je hebt 16. 1 stack is 16. Hoeveel past er in de chest? Hoeveel op zo'n rij? 9. Keer 6. Pff, denk je dat ik zin heb om te rekenen? Oké, dus 9, 6 is sowieso 54. En dan moet ik het keer 16 doen. En dan kom ik uit op 864. Ja, deze. Kijk, helemaal goed. Even kijken, de volgende vraag. Wat is de zeldzaamste oor? Emerald. Ik kan namelijk... Ja, dat is schijnbaar goed. Wat is de moeilijkste te maken in Minecraft? Een beacon, een elytra... Arrow of Invisibility.
Nou, het moeilijkste om te maken is een 1 liter, want die kan je niet maken. Oh. Ja, word ik nou helemaal teruggezet. Wat is dat, heeft dat nou voor onzin? Ik heb toch de rest van de vraag gewoon goed. Waarom zou ik nou weer helemaal vanaf de blablabla? Oké, we zijn er bijna weer. Oké, we zijn er. Wat is het lastige te maken in Minecraft? Dan een beacon. Kijk het even mee. Stinkquiz. Arrow of invisibility. Oh, dat was ook de laatste. Geweldig. Oké, find the button. Ha, deze map is zo goed, maar op sommige punten frustreert hij toch wel, weet je. Oké, find the button. Onder het bed? Misschien? Of in het huisje ergens aan een kant? Nee, hier in ieder geval niet. Waar zou die kunnen zitten? Hierin? Nee. Hier gaat hij niet zitten, denk ik. Het zou zomaar kunnen dat hij ergens random op de grond zit, trouwens. Het is wel verdomdes goed aangericht, ingericht, deze map. Bevalt me wel. Kijk, hier in het water is nergens een sneaky gat of zo. Dus in het water kan hij zeker niet... Oh, ik vlieg, excuses. In het water kan hij zeker niet zitten. Bij de lama. Lama. Nee, jij niet? Oké, dan ga ik er vandoor. Je mag ook vrij, trouwens. Ik doe het deurtje wel even voor je open. Hierin. Oh, ik dacht dat het een button was, maar het is een vis. Ja, nou, ik kan de knop niet vinden. Zit hier bovenop het dak misschien? Oh, ja, ik zag een gat aan de achterkant. Ik denk niet dat daar trouwens de button zit. Zou die daar wel of niet zitten? Oeh, nu ben ik benieuwd. Zit daar wel of geen button? Ja, ik dacht het al. The end. Ja, oh, bedankt voor het spelen van map. Zal ik er vaker één... Oh, die zin die kon ik niet lezen. Zal ik er vaker één maken? Ja, Theekopje heeft hem getest. Supreme meneer heeft hem gemaakt. Voor mij mag je er nog wel eentje maken. Met een quiz, alsjeblieft, doe dat nooit meer. Dat je dan op het begin van de quiz weer bent. Dat is het irritantste wat er is. Want ik heb die vraag al goed. Hetzelfde dat je een toets hebt. En dan heb je de 5 goed. En dan is de 6 heb je fout. En ze worden allemaal fout gerekend omdat je de 6 fout hebt. Ja, dat is vervelend. Dat waren mijn frustraties. Nou, verder. Top mappie. Dankjewel voor het opsturen. Hey, heb jij ook nog een leuke map? Stuur hem zeker naar mapvoorjexgames@gmail.com. En dan ben ik jou bedankt voor het kijken naar deze video. Vond je een leuke video? Laat het zeker weten met een duimpje omhoog. Vergeet natuurlijk niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. Als je iets van die zin komt staan, want ik praat heel erg snel. En ik zie je heel graag in de volgende video. Ciao!